In het kader van de oprichting van SV Venray in maart 1945, dit jaar 80 jaar geleden, wordt in samenwerking tussen Sinvid Mediamakers en Pelemaas TV de film 50 jaar SV Venray uit 1995 vertoond. Kijkt u mee naar een uniek voetbaldocument. ...50 jaar SVV Venray. Een tijd om even bij stil te staan. Nu, anno 1995, is SVV de grootste sportvereniging van Venray. Met meer dan 900 leden, waarvan 500 jeugdleden. De thuisbasis is het sportpark De Wien, voorzien met trainings- en wedstrijdvelden, kleedlokalen en een moderne, gezellige kantine met ontspanningsruimtes. Kortom, een plek waar velen zich thuis voelen. We gaan terug naar het begin van de 19e eeuw. Studenten van het Rooms-Katholieke Seminarie te Rolduc beoefenen dan al onderling de voetbalsport. De Noord-Limburgse studenten, met onder andere de Venraynaren, de gebroeders Essers en Jan Poels, noemen zich de Peelhazen. Het is dan ook niet verwonderlijk dat in 1906 in café Hoedemakers op het Henseniusplein de eerste voetbalclub van Venray wordt opgericht, met de toepasselijke naam de Peelhaas. Eugène Essers werd tot voorzitter gekozen. Later werd de clubnaam veranderd in Hensenio. Maar ook Hensenio heeft geen lang bestaan gekend. In de Peel en Maas van begin 1910 wordt weer een oproep gedaan onder het motto: Jongelui van het dorp wordt lid van de nieuwe voetbalclub DSO. Door samenspel overwinnen. DSO houdt het lang vol. In de ruim 20 jaar van hun bestaan zal ze tot roemruchte prestaties komen. Het gloriejaar wordt 1912. Op het terrein aan de Hoop zijn ze nagenoeg onverslaanbaar en worden dan ook ongeslagen kampioen van Limburg. Ondanks alles wordt de club in 1931 opgeheven. Niet alleen in Venray, maar overal neemt de belangstelling en de beoefening van de voetbalsport toe. Het begint een volkssport te worden. De inzet is vaak het Venrayse Wilhelmina-bier. Ook de vele sigarenmakers van Venray richten in die tijd voetbalclubs op. Onder andere DAW en later, in de jaren 30, VVV. Zij voetbalden bij Den Drill aan de Merselozeweg. Het Rooms-Katholieke leven heeft lang een belangrijke rol gespeeld in de Venrayse voetbalhistorie. In 1926 werden door pater Niele van het Venrayse patronaat enkele nieuwe clubs opgericht. Onder andere Albatros, de Valk en de Zwaluw. Albatros heeft ook in haar korte bestaan geen potten kunnen breken. Uiteindelijk bleef alleen de RK-vereniging De Valk over. Hun domein was het sportterrein aan de Leunseweg. Op tweede Pinksterdag 1938 speelde De Valk tegen de Duitse club 08 uit Schiefbaan. Onder begeleiding van een afvaardiging van de Venrayse fanfare trok het hele gezelschap door de Venrayse straten, naar het sportterrein aan de Leunseweg. De aftrap werd verricht door burgemeester Jansen. De Valk heeft met haar senioren- en junioren-elftallen in zijn bestaan zeer goede resultaten geboekt. Hun beste prestatie was in 1939, toen zij door een overwinning op VVV 2 kampioen werden in de derde klasse. Maar er was in 1929 nog een voetbalclub opgericht in het toch al woelige Venrayse voetbalgebeuren, namelijk door enkele broeders en verplegers van de psychiatrische inrichting Sint Servatius. Als naam koos men RKVV Servatius. Servatius werd in hetzelfde jaar meteen kampioen
En in 1932 werd opnieuw beslag gelegd op de kampioenstitel. De spelers van Servatius bestonden voornamelijk uit verplegers en personeel van de inrichting. Men schroomde echter ook niet spelers van ver buiten Venray te halen. Een van de bekendste voetballers was Guus Tadema uit Rotterdam. Het jaar 1937 werd weer een jubeljaar. Na een spannende competitie werd het kampioenschap van de tweede klasse veroverd. RKVV Servatius was een welvarende vereniging. Diverse elftallen speelden in competitieverband. Door de broeders werd ook veel aandacht besteed aan het jeugdvoetbal. Geregeld werden er jeugdwedstrijden georganiseerd. Venray had eind 30er jaren dus twee vooraanstaande clubs, De Valk en Servatius. De rivaliteit was enorm groot. In 1940, wanneer Servatius en De Valk voor het eerst samen in dezelfde afdeling zijn ingedeeld, is er echt sprake van een vete. Hoogstwaarschijnlijk heeft de oorlog en de bevrijding toch invloed gehad op de gemoederen onderling. Het is december 1944. De twee felste concurrenten op het Groene Veld ontmoeten elkaar op de Deurnerseweg bij de Rouwkoelen. Jan Gommans, de stopperspeel van Servatius, en Piet Schellen, midvoor van De Valk. Jan Gommans stelt voor om samen een elftal te maken om tegen de Tommies te voetballen die ingekwartierd zijn in Servatius. Enkele weken later spelen dezelfde spelers een wedstrijd tegen Deurnia in Deurne. Na de wedstrijd werd in een achterzaaltje van Café van Moorsel besloten om bij elkaar te blijven onder bepaalde voorwaarden. In De Zwijger van zaterdag 24 maart wordt dan een oproep gedaan aan spelers en supporters voor een vergadering in zaal Verheugen aan de Grote Straat, met als doel het oprichten van een voetbalclub in Venray. Na de vergadering feliciteert de eerste geestelijk adviseur, kapelaan Cupers, de leden van de Rooms-Katholieke Sportvereniging Venray met deze belangrijke schrede. De besluiten van de mensen van het eerste uur werden niet allemaal uitgevoerd. De eerste voorzitter werd uiteindelijk de heer H. Jansen van Servatius. Als clubtenu werd uit pure noodzaak gekozen voor wit tricot. Iedereen had wel een wit overhemd, de broek werd zwart. Pas in 1949 ging men over op de huidige rood-wit-blauwe kleuren. Het veld van Servatius was door een groot aantal bomkraters onbespeelbaar, zodat het Valkterrein een logische keuze was. De eerste officiële trainer werd de heer Bijl uit Amsterdam. Hij was in de oorlogsjaren ook al trainer in Venray bij Servatius. Het eerste clubhuis werd Café Schellen aan de Henseniusstraat. Hier werd ook op zaterdag 22 december 1945 de eerste algemene ledenvergadering gehouden. Er ontstaat meteen een conflict. De heer Joop Colsen redde de zaak met de woorden: "Wat nu afgebroken wordt, bouwen we in geen 10 jaar meer op." In oktober 1945 startte ondanks alles toch de eerste naoorlogse competitie. Venray kwam uit in de derde klasse H. Onder toeziend oog van 2000 toeschouwers werd de laatste wedstrijd van de competitie thuis met 2-1 gewonnen van Zevenum. Hierdoor werd SV Venray voor de eerste maal kampioen in haar korte bestaan. Sinds 1946 voetbalde SV Venray weer op Servatius. De broeders bleven SV Venray steunen. Het was immers ook hun club. Aldus de toenmalig econoom Willems. Het is toch wel bij heel veel patiënten hun club gebleven, toch wel. Want een ander voordeel wat ik eigenlijk nog niet genoemd heb, dat is dat door die sport en door die openstellen van poorten en alles, de integratie van de patiënten met de Venray zo uitgebreid is geweest. Dat hebben we eigenlijk nooit voldoende kunnen waarderen. Dat Venray, de volken van Venray, deze mensen eigenlijk zo accepteerden. En dat is waarschijnlijk door de voetbal van Servaas en van SCV op het terrein van Servatius een van de grondslagen geweest om gewoon met die mensen om te gaan. Hè?
Met volle trots werd in 1955 het nieuwe voetbalterrein aan de Oostsingel ingezegend door deken Lonen, onder toeziend oog van talrijke autoriteiten. Vader Overste verrichtte de aftrap van de openingswedstrijd tegen Brabantia. Het was voor die tijd het beste en mooiste voetbalterrein van Limburg. In zeer korte tijd had de club 4 jeugdelftallen. Een van de eerste jeugdleiders was Harry Stevens. En 28 jaar lang was hij de nestor van het Venraaise jeugdvoetbal. De sport, daar kwam wel erg op en ik vond het ook wel leuk om met voetballers, jongere voetballers om te gaan en te trainen, voetballen te leren, dat ik het zo zeggen. En ik heb me toen ook aangemeld als jeugdleider. En al gauw kwamen er dan ook weer wat leiders bij, onder andere Geert van Elswijk en Tink Mas, Lees Sievers. Dat breidde zich steeds uit, met elftallen en zo. En, ja. Daarna hadden we dan ook nog wel heel veel activiteiten, zoals Sinterklaasavond en in de wintermaanden hadden we dan spellenavonden en contactavonden. Maar ja, daar kwam elk jaar weer zeker een of 2, 3 elftallen bij, want dat groeide toen in die tijd ontzettend. Sport was, was eigenlijk wat voor de jongens wat er eigenlijk interessant was. We voetbalden ons wedstrijd op Servaas, en op een gegeven moment dachten we het zo wel leuk zien als we voor aanvang van een nieuw seizoen, dat we dan iets extra's deden en in overleg met broeder Willems van Servaas hebben we afgesproken, of hebben we dan overlegd en zo, en toen vond hij dat ook wel een leuk idee en dan zouden we dan een mis krijgen op Servaas en dan met aansluiting een koffietafel. Nou, dat was geweldig voor de jongens. Hè. De competitie 1952-1953 was een spannende aangelegenheid. SV Venray en aartsrivaal Wittenhorst moesten in Blerik een beslissingswedstrijd spelen om het fel begeerde kampioenschap in de 3e klas. Na een emotionele wedstrijd werd Wittenhorst kampioen. De klap kwam hard aan in Venray. Het jaar erop werd SV Venray alsnog kampioen door met 3-0 van Sparta uit Zevenum te winnen. Maar de promotie zou nog wat worden. SV Venray won uiteindelijk in 3 bedrijven de spannende en legendarische beslissingswedstrijd tegen Budel in Helmond. Met 1-0 door een goal van Kubbes Sjaak Kusters. Groot was de vreugde in Venray. Wederom werd er door de Venrayse straten getrokken. Voor het clubhuis bij Café Schelle was het een drukte van je welste en aanvoerder Piet Flipse ging op de schouders. Eindelijk was SV Venray tweede klasser. Na het kampioenschap kwam ook het lang verwachte clubblad. Het eerste clubblad kreeg de naam de SVV'er. De redacteuren van het eerste uur waren de leden Leo Kronenberg en Tenk van den Heuvel. Allebei waren ze schoolmeester. Het clubblad heeft 10 jaar bestaan. Daarna werd het Sportact, een meer uitgebreider blad. Maar het was geen succes. In 1965 werd de Rooise Rakker het nieuwe clubblad. Na de promotie naar de 2e klas waren de derbies tegen Wittenhorst in de jaren 50 en 60 hoogtepunten van elk seizoen. Deze wedstrijden werden altijd erg druk bezocht. Het waren echte voetbalgevechten. Piet Flipsen, de stopperspil van SV Venray, en Mat en Jeu van Issem uit Horst vochten vaak als kemphanen. Door het succes van die tijd meldden zich ook getalenteerde spelers uit de regio bij SV Venray aan. Enkele bekende spelers waren bijvoorbeeld de veel te vroeg overleden spelers Jacques Vennekens uit Gijsteren en Wim Konings uit IJsselstein. In diezelfde periode speelden ook enkele Venrayse spelers zich in de kijker. Onder andere Fun Lucassen en Piet Flipse
maakte deel uit van het Limburgse amateurelftal, dat in 1961 tegen VV Venlo speelde. Voetbalvereniging SV Venray groeide gestaag. Steeds meer voetballiefhebbers meldden zich aan als lid. Elk jaar werd er wel een of ander lager elftal kampioen. Een van de markante spelers van de lagere elftallen was natuurlijk Harry de Mulder. (1961) was een opwindend jaar. Venray stond aan de drempel van de eerste klas amateurs. In 3 bedrijven werd na een dramatische beslissingswedstrijd met 5-1 verloren in Roermond van Standaard uit Maastricht. De verslagenheid onder de spelers en supporters was groot. Harry Hartman, toenmalig redacteur van het Dagblad van Noord-Limburg, verzorgde zelfs een rechtstreeks telefoonverslag vanuit Roermond. Zo konden de achtergebleven supporters de wedstrijd via luidsprekers volgen op het Henseniusplein. Het verlies hield de gemoederen in Venray wekenlang bezig. De tegenstander werd overal van beticht. Piet Flipse werd van het veld geschopt, de scheidsrechter zou omgekocht zijn, het bestuur schreef protestbrieven, bestuursleden van SV Venray werden geschorst. Maar uiteindelijk trok SV Venray aan het kortste eind. Als pleister op de wonden kreeg SV Venray een geldbedrag van 656 gulden en 47 cent overgemaakt van de voetbalclub Roermond. Maar het zou nog erger worden. In 1965 degradeerde het eens zo trotse eerste elftal naar de 3e klas. Eveneens nam Piet Flipse, de stopperspil, op 37-jarige leeftijd afscheid als actief voetballer van SV Venray. In diezelfde periode is de eerste fase gereed gekomen van het gemeentelijke sportpark aan de Zuidsingel. Een drietal feestelijke gebeurtenissen vonden plaats op 11 juli. Het betrof 3 zeer belangrijke projecten waar onze bevolking lang op had moeten wachten, zodat men de regen die deze festiviteiten vergezelde op de koop toenam. Aan de Leunseweg vond de officiële opening plaats van het sportpark, hetwelk door de hooggewaarde heer Degen, ondanks het overvloedige hemelwater, ook nog door het wijwater werd bevochten. Hierna reed de heer Nieuwenhuis van het ministerie van Onderwijs, Kunsten en Wetenschappen een touw door. Na jarenlang gast te zijn geweest op Sint Servatius, neemt de jeugd afscheid van het sportcomplex aan de Oostsingel. Voortaan speelt de jeugd haar wedstrijden op het nieuwe sportpark. Na de degradatie in 1965 begon SV Venray, onder leiding van voorzitter Fons Rooijakkers, aan een nieuw tijdperk. Alles moest anders. Aanvoerder Joep Arts en zijn mannen maken een vuist. En het kampioenschap in het seizoen 1967-1968 vormt de bekroning van een ambitieus opgezet 3-jarenplan. Een nieuwe generatie voetballers diende zich aan. Hier begon ook het tijdperk dat diverse Venrayse voetballers begonnen aan een profcarrière. Onder andere Joop de Klerk, NEC en later volgden Nout Jansen, MVV. Edward Linskens verdedigt nog steeds de kleuren van het grote PSV. Linskens maakt een doelpunt. Fraai trouwens. De nummer 13 van PSV. Linskens neemt de bal met de binnenkant voet en zorgt voor 4-1. Om en zo heen naar de hoek. Het dieptepunt van het roemruchte SV Venray 1 begon in de periode 1971-1972.
SV Venray kwam weer in degradatiezorgen. Er brak paniek uit en de trainer werd ontslagen. De bekende Ajax-speler Co Prins werd aangetrokken om de zaak te redden. Piet Flipsen kwam terug als coach en haalde er nog een beslissingswedstrijd uit. Niets mocht baten. De beslissingswedstrijd tegen Susteren in Panningen werd met 2-1 verloren. Hierdoor degradeerde SV Venray voor de zoveelste keer naar de 3e klas. Harry Koppes van de voetbalfamilie Koppes speelde inmiddels zijn 300ste wedstrijd voor de club. In het jaar 1976 begon een succesvolle tijdperk voor SV Venray. Onder leiding van de nieuwe in 1973 gekozen voorzitter Aad Turkenburg werd Leo Berendonk aangetrokken als nieuwe trainer. Hij moest SVV 1 uit het moeras trekken. In 4 jaar tijd bracht hij SV Venray van de 3e naar de 1e klas. Wat bezielde Leo Berendonk in Venray? Om met Venray te beginnen, nadat ik die wedstrijd gezien had, Wittenos, Venray was ik ternauwernood het redden in die 3e klas. Toen op weg naar huis heb ik in eerste instantie gedacht van, wat ben je aan begonnen? Maar desalniettemin, mijzelf kennende, ben ik toch met die groep begonnen. En ook al omdat ik wist en ik voelde op dat moment dat er een bijzonder goede organisatie binnen die vereniging was. Goed bestuur en dergelijke, staat allemaal goed op poten enzovoorts. Dus ik denk, je gaat er toch aan beginnen. Nou, ik heb me niet vergist, want toen ik hier op Servaas begon, ben ik vergeet het nooit van zijn leven meer. Toen had ik daar een groep staan en dacht, nou ja, moet het dat dan zijn? Is het dat nou? En ik heb me de schouders onder gezet en die schouders heb ik overgedragen aan die hele groep. En we hebben er binnen een kort aantal jaren, hebben wij er bijzonder sterke jaren van gemaakt. Nou, een van de hoogtepunten, dat ik er dan toch eentje moet noemen, was toch uiteraard de wedstrijd uit bij Maasbracht. We werden op dat moment, als we die wedstrijd zouden winnen, werden we kampioen in de 2e klas met promotie naar de 1e klas. En alles was kant en klaar voor die wedstrijd te gaan beginnen. Nou, die wedstrijd die begon en na 10 minuten sta je daar met 2-0 achter. Nou, het was alsof we allemaal een domper kregen, maar desalniettemin heeft de ploeg weer getoond, zoals ze al die jaren getoond hebben. Een bijzonder sterk karakter, een bijzonder sterke mentaliteit, een heel sterk collectief. Iedereen zijn eigen waarde laten. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd in een 2-4 overwinning. Mede, om toch maar een naam te noemen, 3 fabuleuze doelpunten van de lange Huub Tuels. En daarna was het 1e klas. De jaren 70 waren het begintijdperk van het damesvoetbal in Venray. Het toenmalige bestuur van SV Venray toonde zich spontaan voorstander van dit idee. Dat was in november 1956 wel even anders. In het toenmalige clubblad, de SVV'er, stond een pentekening over damesvoetbal. De ingezonden reactie in de volgende uitgave spreekt voor zich. Damesvoetbal? Nee, redactie. U meent misschien erg leuk te zijn met die tekening, maar dat lijkt nergens op. Dit is een clubblad van een Rooms-Katholieke sportvereniging en daar past zo'n naaktekening niet in. Het facet Rooms-Katholiek zal tot 1975 gehandhaafd blijven. Daarvoor had het huidige SV Venray nog enkele tot verbeelding sprekende geestelijke adviseurs, onder andere kapelaan van Leipzig. Maar de geestelijke adviseur die het meest zal leven in de herinnering aan RKSV Venray is ongetwijfeld kapelaan Heijmans. Gelukkig heeft de emancipatie van de vrouwen zich doorgezet en werd Loes Arts Ewalds in 1971 de eerste voorzitster van het Venrayse damesvoetbal. In 1974 werd Marie Arts Linders gekozen tot voorzitter. Onder haar leiding groeide het damesvoetbal steeds verder. Aldus Marie Arts. Ja, ik heb altijd van beginjaren af fanatiek mee bezig geweest. Ik was er dag en nacht mee bezig. En ja, die beginjaren toen was Harry dan trainer, toen is Wimke trainer geworden.
En sinds dat Wim trainer is, ben ik ook al leidster geweest van die dames. En dat heb ik 12,5 jaar gedaan. En ze waren ook altijd allemaal even fanatiek. De mentaliteit was toen geweldig. Wimke Etzer was gewoon de vader van de speelsters, maar ook van de jongens die er toen bij waren. Want hij werd gewoon op de nek genomen. En ja, ook al succes, we hadden ook altijd evenveel schik. En het liep gewoon allemaal hartstikke goed met Wim Etzer. En wie er zelfs mijn tweede mens genoemd. Maar Wim is er ook een jaar of 8, 9 denk ik, hartstikke fanatiek mee bezig geweest bij die dames. Het hoogtepunt is geweest het jaar 78, 79. Toen werden we kampioen. Toen wonnen we de Limburgse beker. En toen mogen we naar Delft naar de Nederlandse kampioenschappen. En daar zijn we toen 4e geworden. En ja, toen hadden we een beetje blessures, maar anders hebben we dat toch echt nog beter gepresteerd als we nog gedaan hadden. Maar het was een grandioze dag en iedereen was er hartstikke tevreden over. Het is, ze presteren op het moment in de midden, zou ik maar zeggen. Maar het is ook een team, daar zitten spelers die van 14 tot 18 jaar is geloof ik de gemiddelde leeftijd. Dus dat is een verschrikkelijk jong team. De roep naar een eigen sportpark met clubhuis werd steeds luider. Vanaf de oprichting van SV Venray was Café Schellen jarenlang het clubhuis. Later kregen de senioren de beschikking over een eigen home bij Graanhandel Kersten. De jeugd verhuisde van het ene clubhuis naar het andere. In 1965 bouwde Servatius een restaurant met kleedlokalen, vlakbij het hoofdveld aan de Oostsingel. Uiteindelijk wordt het sportpark aan de Zuidsingel uitgebreid. Het gebied rondom Stoksmolen is hiervoor de aangewezen plek. Na 32 jaar te gast te zijn geweest op de sportterreinen van Sint Servatius, verlaten nu ook de senioren met een afscheidswedstrijd, bestaande uit oudspelers van SV Venray, met weemoed hun vertrouwde stek. Gadegeslagen door het toenmalige bestuur en genodigen. De SVV-vlag en middenstip worden door de straten van Venray gedragen naar het nieuwe sportpark De Wieën. Daar wordt onder grote belangstelling de middenstip opnieuw vakkundig ingegraven door de burgemeester. Na deze handeling wordt het nieuwe clubhuis officieel in gebruik genomen. Leden van SV Venray onthullen de naam: Den Boggert. SV Venray heeft na 32 jaar eindelijk zijn eigen home. Trainer Leo Berendonk had na zijn vertrek uit Venray een brede selectie achtergelaten en een nieuwe generatie jeugdspelers zoals Theo Flipsen, Jacques Lensen en de Wievermansen braken door. Het seizoen 1981-1982 werd dan ook een succesvol jaar. Onder leiding van trainer Henk Raaier behaalde SV Venray na een spannende eindspurt op een zonovergoten sportpark met 4000 toeschouwers tegen RKONS de titel binnen. SV Venray was voor het eerst in de geschiedenis hoofdklasser. De vreugde kende geen grenzen. Ook het reserveteam van SV Venray heeft in de afgelopen decennia goede prestaties neergezet op de groene mat. Diverse malen werd het kampioenschap binnengehaald. Een prachtig staaltje Venray Promotion vond plaats in 1983 te Hilversum. Onder leiding van leider Henny Ariens behaalde SV Venray 2 de nationale titel en kon zich met trots kampioen van Nederland noemen in de reserve eerste klas amateurs. Op vrijdag 25 november 1983
meldt het Dagblad van Noord-Limburg dat SVV Venray trainer Henk Rijer ontslagen heeft. Er dreigde weer degradatie. Tom Tullemans en later trainer De Graaf kunnen het tij niet meer keren. De beslissingswedstrijd om degradatie tegen Rood-Wit in Sint-Willibord wordt verloren. Weg hoofdklasse. ...1985 is een jubileumjaar. SV Venray bestaat 40 jaar. De twee oprichters van SV Venray, Piet Schelle en Jan Gommans, worden onderscheiden door de toenmalige voorzitter Aad Turkenburg. Ook mijn hartelijke dank aan het bestuur voor de hartelijke verwelkoming. En ik hoop dat wij allen bij SVV nog menige spannende en ontspannende middag mogen beleven. Ik dank u wel. Jan? Als hoogtepunt speelt het eerste team van SV Venray een huldigingswedstrijd tegen Ajax uit Amsterdam. We lachen, man, hè? Altijd leuk. Het jubileumjaar is ook het jaar dat Jan de Bruin, na 8 jaar voorzitter te zijn geweest van de jeugdafdeling, voorzitter wordt van de gehele vereniging SV Venray. Het werk van de heer Turkenburg zit erop. Het is mooi geweest, aldus Aad Turkenburg. Dat was een bijzonder interessante periode, omdat toen ik in 1973 bij SVV kwam, toen was het een club die ergens onderaan in de 3e klasse bungelde. Ik denk dat er 2 mijlpalen zijn, of breukpunten, hoe je het noemen wilt. Het feit dat we principieel besloten hebben om een hele goede trainer aan te trekken. En het feit dat we alles op alles gezet hebben om te zorgen dat de hele vereniging op de wier kon spelen. Dat zijn inderdaad 2 hele belangrijke factoren geweest die toe hebben bijgedragen aan de bloei van SVV. In 1986, 32 jaar nadat Piet Flipsen zelf met SV Venray kampioen werd in Zevenum, is hij terug in Zevenum. Nu als coach van SV Venray. Hoe ziet hij de kansen om kampioen te worden? We blijven in derby. En daar kun je niks van zeggen. Na afloop van de wedstrijd, na 1,5 uur, denk ik gewoon dat de zaak pas beslist is. Hier dan. Duizenden toeschouwers zien hoe zijn zoon Theo de wedstrijd beslist met zijn specialiteit. Een doelpunt, gescoord met het hoofd. SV Venray wint met 1-0 van Sparta Zevenum. Het feest kan weer beginnen. SV Venray terug in de hoofdklasse. En die eerst moet een beetje duidelijk. Die bel moet ook op. Het trainerscarousel heeft altijd een belangrijke rol gespeeld in de geschiedenis van SV Venray. Wel waren het vaak oudspelers van PSV. Leo Berendonk uit Heerlen hield het liefst 5 jaar vol bij SV Venray. Na Ton Hoebe kwam het tijdperk Ruud Wouters van den Oudeweijer en coach Piet Flipsen. Een gouden greep zal later blijken. De slogan van Wouters was heel duidelijk. Meer brutaliteit tonen. SV Venray had veel kwaliteit in zijn selectie, met als meest ervaren speler Nout Jansen, ex-prof van MVV. Wat niemand had durven dromen werd waarheid. Op zondag 7 mei 1989 speelt SV Venray 1 de belangrijkste wedstrijd in haar bestaan tegen Vlissingen om het kampioenschap van de hoofdklasse C-amateurs. In een volgepakt sportpark De Wien wint Venray in een enerverende wedstrijd met 3-0 van Vlissingen. SV Venray, de eerste Noord-Limburgse kampioen in de hoofdklasse.
De reacties waren verbluffend. Zelfs het dagblad van Noord-Limburg bracht een extra sportkant uit. SV Venray groeide met zijn ruim 900 leden en zijn aansprekende successen uit tot een van de meest gerenommeerde voetbalverenigingen van Zuid-Nederland. Wat SV Venray echt uniek maakt, is zijn uitgebreide en trouwe supporterschare. Veel van deze supporters steken ook nog een groot deel van hun vrije tijd in hun SV Venray. Zonder deze echte leden zou SV Venray niet zijn wat het op zijn 50ste ongetwijfeld is. De trots van Venray!